Het is fantastisch. Ik ben heel benieuwd om Tom Lanois een keer te mogen ontmoeten. Wat vind jij ervan? Ja, zeker weten. Fijne entourage, mooi sfeertje. Wat hebben tangodansers Jo en Esther gemeen met schrijver Tom Lanois? Niets, zou je zo denken. Maar dat is buiten het evenement Zin in Zomer gerekend. Zin in Zomer staat voor literaire ontmoetingen op mooie locaties. Zin in Zomer is uniek door de combinaties die er gemaakt worden. Vaak onverwachte combinaties van auteurs onderling, maar ook door de combinatie van literatuur met andere disciplines. Dat kan muziek zijn, dat kan beeldende kunst zijn. Dit jaar is dat ook dans bijvoorbeeld. Op 22 augustus is Tom Lanois te gast in Hasselt. Hij brengt een literaire performance rond zijn laatste boek Gelukkige Slaven. En omdat dat boek zich voor een deel in Buenos Aires afspeelt, hebben wij het gekoppeld aan tango. De locatie is dan ook een dansstudio. Literatuur in een dansstudio, niet zo evident, typisch Zin in Zomer. We hebben dan ook 2 top tangodansers gevraagd die voor entracte zorgen in die voorstelling. Het is heel interessant omdat een lezing verwacht je van dat dat heel erg saai en droog is. En dan de mensen van het Literaire Museum zijn al een paar jaar bezig met leuke dingen te doen. Deze keer hebben ze gekozen voor dans, omdat het boek begint in Buenos Aires. En wij mogen dus een tangootje gaan dansen voor Tom Lanois. En we zijn alle 2 heel vereerd om hem te mogen ontmoeten. En hij misschien ook om ons te mogen ontmoeten. Hè. Het onbetwiste hoogtepunt vormde het graf van Carlos Gardel. Koning van de tango, singer-songwriter van Mi Noche Triste en van Bolwer, tevens rokkenjager, kettingroker en stamgast van Café Tortoni. In totaal zijn er in dit feestjaar van Zin in Zomer 7 voorstellingen, 2 in elke deelnemende stad. En niemand minder dan Daan Heerma van Vos is te gast tijdens de slotvoorstelling op 29 augustus. Deze zal plaatsvinden op de Limburgia tijdens een boottrip tussen Hasselt en Genk. Alle informatie over het festival en hoe en waar je tickets kan krijgen voor de voorstellingen vind je op onze website zininzomer.be.